Ik ben Nienke Schootstra van Haven en Goed Huisdienst. Ik mat denk ik maar in het Friesland. Ik begeleid en coördineer verhuizingen voor senioren. Ik kan jou helpen met alles, met de hele verhuizing, met de administratie. Jen of ter oren mensen binnen die kunnen helpen met de verhuizing. En ik kan jou zorgen uitnemen, uit handen nemen. Mijn Fries is nog net zo heel goed, ik kan het goed verstaan. We praten net zo goed, maar het Hollands op zich wel heel goed. We nemen de hele administratie en de hele verhuizing van jou in. Kunnen we ze verzorgen? Nou, begin ik te stotteren. Ja, nog net helemaal om, maar het oefent me een beetje.